Stage lopen op school, omdat het niet anders kan. Het is dinsdag 3 november. Dit is Zeeland Nu. Thuiswerken nekt stages op mbo. Politie trekt het niet meer door corona. En duizenden kinderen ontbijten in de klas. Dag dames en heren. We beginnen met de coronacijfers. Voor het eerst sinds een week is het aantal besmettingen onder de 100 gezakt. De afgelopen 24 uur raakten 87 Zeeuwen besmet. Gisteren waren dat er nog 128. En ook de 7-dagen grafiek begint nu in alle delen van de provincie langzaam te dalen. Scalda is naarstig op zoek naar alternatieven voor de mbo-leerlingen die geen stage kunnen lopen door de coronaregels. Vooral ICT-studenten lopen achterstanden op, omdat de mensen bij de bedrijven waar zij stage zouden kunnen lopen veelal thuiswerken. We zijn nu in gesprek met bedrijven en met studenten om ervoor te zorgen dat zij op school vanaf hier een aantal opdrachten gaan doen met de studenten als alternatief voor een stage. Op die manier wil de school studieachterstand voorkomen. Toch begint de tijd te dringen voor vierdejaarsstudent Joël Schout. Als ik geen stage kan vinden, dan zou dat uit kunnen lopen op mijn examen of afronding van mijn studie. Momenteel studeert hij om de dag thuis en is al weken op zoek naar een stageplaats. Een stageopdracht op school ziet hij dus wel zitten. Ik vind het wel een goede oplossing, denk ik, want dat zou wel veel helpen voor je studie en voor de doorloop zeg maar, van je studie. Ook de horecaopleidingen hebben het moeilijk. Het studiejaar begon goed, maar door de aangescherpte maatregelen zitten nu 1 op de 2 studenten zonder stage. Denk bijvoorbeeld aan de studenten die de opleiding gastheer of gastvrouw volgen. Maar gelukkig voor Bram Dekker, die de koksopleiding doet, kon hij nog wel naar zijn stageadres toe. Het is wel echt compleet anders. We hebben een afhaalmenu. We geven het eigenlijk mee in afhaalbakjes. Het wordt gevraagd of ze het al warm willen hebben of ze het zelf op willen warmen. En op die manier geven wij dat dan mee. Dus het opmaken, dat is ook niet echt meer een ding wat wij nu doen. De keuken is vrijwel leeg en doordat er geen gasten in het restaurant zijn, geeft dat minder tijdsdruk. En dat heeft zo zijn voordelen. En nu heb ik samen met mijn chef meer tijd om 1 op 1 aan taken te werken. Bram loopt op deze manier dus geen studieachterstand op. Voor de overige studenten die zonder stage zitten, wordt ook in de horecabranche een alternatieve gedacht. We hebben nu bijvoorbeeld huiswerkklassen ook om de achterstanden weg te werken. Dus dat is een extra docent die studenten begeleidt eigenlijk. Bijvoorbeeld voor de taalvakken kunnen ze nog extra examens doen. Ze kunnen begeleiding krijgen bij het verwerken van de theorie die ze vorig jaar bijvoorbeeld niet hebben kunnen doen. En op die manier proberen we daar eigenlijk alles aan te doen om studenten toch binnen hun termijn te laten diplomeren. Politiemensen in Zeeland dreigen door de coronacrisis overbelast te raken. Daarom luidt politiebond ACP de noodklok. Minder agenten kunnen de straat op, terwijl er voor handhaving van bijvoorbeeld illegale feesten juist meer nodig zijn. En dat wringt. Als er noodhulp gewenst is, als mensen 112 bellen, dringend politie nodig hebben, dan moet de politie daar gewoon zijn. Als er veel collega's, politiemensen uitvallen in de diensten en daardoor gaten ontstaan, dan kan het zomaar zijn dat de burger langer moet wachten tot de politie er is. En dat is natuurlijk wel een kwalijke zaak en ook iets waar wij als ACP al jaren voor waarschuwen. Vanavond worden er in de persconferentie van premier Rutte waarschijnlijk weer nieuwe maatregelen aangekondigd, waar handhaving van de politie bij nodig is en dus voor de politie nog meer werk. Ja, als er vanavond extra maatregelen aangekondigd gaan worden, dan denk ik dat we vooral als maatschappij ook de hand in eigen boezem moeten steken. Wat ik terughoor van onze politiecollega's is dat zij gewoon zien dat er veel feesten zijn. Mensen toch veel naar buiten gaan, zich niet houden aan de afstand. Ja, en daardoor dus de besmettingen de laatste tijd zo hoog zijn geweest. De verdachte van het doodrijden van een 42-jarige vrouw uit Vlissingen zegt dat hij op dat moment geen straatrace hield. Dat zei zijn advocaat vandaag bij de start van de rechtszaak. De 27-jarige man wordt verdacht van doodslag. Het Openbaar Ministerie houdt vol dat de man die dag in juni wel degelijk deelnam aan een straatrace, omdat er veel te hard gereden zou zijn en er zou ook nog een tweede auto bij betrokken zijn. De rechtbank besliste dat de verdachte vast blijft zitten. De COVID-teststraat in Sint Maartensdijk opende vandaag in een oude bouwmarkt aan de Nijverheidsweg. De GGD denkt dat er naast inwoners van Tolen ook veel Brabanders gebruik van gaan maken.
Zeeland heeft nu 7 coronatestlocaties van de GGD. Morgen opent een commerciële snelteststraat in Geersdijk. Het zand dat wordt weggehaald om de nieuwe sluis bij Terneuzen aan te leggen, krijgt een mooie herbestemming. Het wordt gebruikt om de kust bij Knokke te versterken. 4 keer per dag gaat er een schip vol zand uit Terneuzen naar Knokke. En daar wordt het een paar meter voor de kust gestort. Nationaal schoolontbijt vandaag, maar ouders mogen de scholen niet in vanwege corona. En dus moesten de meester en juffen van de Klimroos in Krabbedijken alles zelf klaarzetten. Het was vroeg op vanochtend en daarom heb ik eerst zelf thuis lekker ontbeten om genoeg energie op te doen. En daarna moest ik op school aan de bak inderdaad om alles klaar te zetten. Dus dat was eventjes aanpoten om op tijd klaar te zijn. Alle kinderen in deze klas zeggen elke dag te ontbijten voordat ze naar school gaan, op eentje na. Omdat ik soms geen echt honger heb, eet ik niet. Maar nu wel? Ja. Smaakt het? Ja. Ad den Boeft uit Middelburg stond 35 jaar voor de klas toen hij in 2012 een herseninfarct kreeg. Hij raakte aan één kant verlamd. In zijn boek Overeind beschrijft hij zijn verblijf in het ziekenhuis en het revalidatiecentrum De Lindenhof in Goes met de nodige humor. In het revalidatiecentrum was ook een zwembad. De temperatuur van het water was 33 graden, werd mij verteld. Ik kreeg er ook therapie. Ik vroeg mij wel af, wat voor therapie dan? Want ik had nog nooit leren zwemmen. En ik had van kinds af aan een intense hekel aan zwemmen en zwembaden. Wanneer is het idee ontstaan om een boek uit te brengen? Dat is eigenlijk ontstaan doordat andere mensen wel wat in die verhalen zagen. Genoeg om er een boek van te maken. Want je schreef verhalen? Ja, over het revalidatiecentrum en over het ziekenhuis. Maar ook over het vorige leven en over het leven nu, het andere leven. Dat Zuid-Bevelandse dialect, dat zou nooit wennen. En paste volgens mij ook niet bij dat mooie gezicht en die donkere ogen. Joke vroeg, heeft u een zwembroek bij? Ja hoor, heb ik al aan. Toen ik weer thuis kwam na het revalidatiecentrum en het ziekenhuis en noem maar op. Toen begon langzamerhand het besef te komen van je kan niks meer. En sommige mensen zeiden dat ook gewoon. Dus je bent in feite in één klap overal word je afgerangeerd. Dat vind ik een goed woord daarvoor. En dan zie je toch dat je een weg daarin gaat zoeken en vinden, in dit geval dus. En als dat dan lukt, ja, wat denk je wat dat is? Dat is natuurlijk geweldig dan. Hey Dick. Goedemorgen. Ik dacht wel dat jij het was, maar ik ben nooit zeker, dat weet je. Altijd een verteller, puur zang. Echt, je hoort een verteller als je leest. En wat Ad ook doet is, er zitten prachtige overgangen in. Van een moment van diepe treurnis naar vrolijkheid. Ben je er blij mee? Ja, het gaat goed. Ja? Het gaat goed met de boek. Mooi geworden, hè? Heeft het boek jou ook geholpen om weer een stukje kwaliteit terug te vinden in het leven? Dat komt vooral doordat ik weer kon lopen en daardoor overal naartoe kon. Ook met de scootmobiel, die is heel belangrijk, want dat is je vrijheid. En als je veel in contact komt weer met andere mensen en je praat echt over dingen die spelen. Of bijvoorbeeld ook over boeken waar ik dol op ben. Ja, dat is ook kwaliteit. Als je maar niet in een hoekje in de kamer zit op een stoel. Want dat is geen kwaliteit meer. Het team bevolkingszorg van de veiligheidsregio kan na vanavond weer aan de bak, mocht premier Rutte inderdaad nieuwe coronamaatregelen afkondigen. Het team met ambtenaren uit alle Zeeuwse gemeenten is de schakel tussen de regelgeving vanuit Den Haag en de Zeeuwen. Wat je daar als inwoner of als organisatie of vereniging aan merkt, is dat wij de maatregelen die landelijk worden aangekondigd, elke keer in die persconferenties, die worden daarna vertaald in noodverordeningen. Die vertalen wij weer Zeeuws. Maar dat is een vrij juridisch document. Dus wij krijgen heel veel vragen en die krijgen de gemeentes ook van, ja, wat betekent dat nu? Wat mogen wij als sportvereniging? Wat betekent dit voor allerlei andere initiatieven? Zijn er ontheffingen mogelijk? En daar proberen wij zo eenduidig mogelijk in Zeeland mee om te gaan. Ook om te voorkomen dat er bij verschillende gemeenten verschillende interpretaties wellicht gegeven worden. Om het zo helder mogelijk voor iedereen te maken van wat kan en wat kan er op dit moment even niet. In het verleden heeft bevolkingszorg al een rol gespeeld tijdens crisissituaties.
En bijvoorbeeld het mistongevallen op de A58 een aantal jaar geleden, een heel ernstig grootschalig verkeersongeluk. Toen hebben we ook als gemeente samengewerkt om de processen zeg maar, daarbij in te vullen. Een ander voorbeeld is de crisisnoodopvang destijds van de vluchtelingen. Toen de AZC's vol waren en er toen echt behoefte was aan meer opvang in de sporthallen. En ook dat hebben we toen als gemeente samen gedaan. Medewerkers van bevolkingszorg zitten ook bij crisisoverleggen van de veiligheidsregio met de horeca en de toeristische sector. Om te kijken wat de gevolgen met name zijn van alle maatregelen. Want er zijn natuurlijk diverse sectoren die heel hard geraakt worden nu door alle maatregelen. En zeker ook in dit voorjaar hebben we natuurlijk in Zeeland behoorlijke besluiten genomen als het gaat om de recreatieve en de toeristische sector. In dit voorjaar werden overnachtingen tijdelijk verboden in die sector. Maar dat gebeurde niet zonder reden. Om wat meer op de rem te staan en dus wat minder toe te staan op dat moment qua nachtverblijf was het met name. Vanwege de druk op de zorg die er toen was. Ik praat hierover verder met verslaggever Mark van Leijden. Ja, we hadden inderdaad begin dit jaar strengere maatregelen in de recreatiesector dan landelijk. Andersom zal niet gaan, denk ik, hè? Landelijke maatregelen hier versoepelen. Nee, zolang ze landelijk zijn opgelegd kun je ze gewoon niet versoepelen. Strenger opleggen kan dus wel zoals dus van het voorjaar is gedaan. Ja, nou is dit een hele uitzonderlijke tijd. Wat doet dat team normaal gesproken? Normaal gesproken zorgt het team tijdens een korte crisis voor de opvang van slachtoffers of mensen die betrokken zijn bij zo'n crisis. En zoals we net zagen bijvoorbeeld bij het mistongeluk. Maar nu gaat het vooral eigenlijk om het vertalen van de Haagse boodschap die vanavond weer wordt afgekondigd naar de Zeeuwse bevolking. Wat betekent dat eigenlijk voor de mensen, maar ook voor alle sectoren? En dat is ook wel, dat is wel lastig om te doen, ook uiteindelijk. Ja, nou is de hele veiligheidsregio sinds maart in zo'n soort rampenstand, kunnen we wel zeggen. Heeft dat ook nog gevolgen voor de veiligheidsregio zelf? Ja, daar is wel wat vertraging opgetreden van een aantal projecten. Zoals bijvoorbeeld het onderzoek naar de samenwerking met de Zeeuwse GGD en met de omgevingsdiensten RUD naar één organisatie. Dat is in maart stopgelegd, in juni is dat weer opgepakt. In principe willen ze daar in maart nu zorgen dat dat afgerond wordt. Daarnaast zijn bijvoorbeeld brandweerlieden, die ook onder de veiligheidsregio vallen, die zijn gedwongen om meer online, dus digitaal te oefenen. En niet vanwege de strengere maatregelen kunnen ze niet samen oefenen. Ja, fysiek. wat ze natuurlijk liever wel doen, eigenlijk in het echt oefenen. Ja. Dankjewel, Mark. De dag begon zonnig, maar later werd het bewolkt en nam die wind weer toe. Vanaf zee kwamen er ook een paar buien. Het was met 10 à 11 graden een stuk frisser dan gisteren. Morgen vrij veel zon, maar ook af en toe wolkenvelden. En op de meeste plaatsen blijft het droog. Zometeen zie je Weg van Water over het waterschap. De zee hier is onder NAP, want het is nu eb. En de bovenkant van de dijk daar is meer dan 12 meter boven NAP. Het dijklichaam is meer dan 100 meter breed. En daarom is het ook de sterkste dijk van Nederland. En dat is maar goed ook, want als er een noordwestenstorm is, dan beuken de golven tegen die dijk aan. En we willen niet dat er te veel water over de dijk heen kan slaan. Ja, dat zie je dus nu. Daarna het uitgebreide weerbericht van Jules. En dit was Zeeland Nu. Ik zie u graag morgen weer. Fijne avond.